Het belangrijkste pad dat oppakt wordt is de Voorstritten. Die rent dwars door Boetenpost en verdeelt het dorp in twee paden. Twee Lienwater Roenweide en 355 Iepenen. En zo'n die tijd gaat er al een stuk minder verkeer door het centrum. Voor bewoners en winkelend publiek een flinke verbetering. Nou is het tijd om de uitstraling van het dorp onder hand te nemen. Zat je jongen, leidt er een protte betoning. Ik zal net zeggen dat alle beton eruit is, maar het hoofdzaak wordt al je klinkers. Dus het wordt als het ware in evenwicht gebracht met de winkelstraat in Boetenpost. Dat is dus nou ik de Kerkstraat, daar is al klinkers. Dus dat wordt mooi in een geheel van maken. Om van te komen dat ondernemers met Sinterklaas en de kriesdagen inkomsten misrennen, maar het eerste pad van de werkzaamheden begin december kleerwijzen. Rond die tijd moeten de meesten borden volgen om de winkels te vinden, al wie dat jood nou net helemaal goed regelen. Daar Grutte ontevreden niet van een tal ondernemers. Ik ging vanochtend naar de zaak toe en ik was in één keer, ik kon mijn zaak niet meer bereiken. Ik was gewoon onbereikbaar geworden voor de zaak. De wegen waren afgesloten, ze waren druk aan het frezen. De bebording was totaal niet aanwezig en wat er stond was gewoon overal gestremd. Dus het was gewoon van de buitenwereld afgesloten. Ik ga nog met de meesten van KWS die dit project doen. Ik praat, ik zei jongens, wanneer kan die borden er staan? Morgen komen die borden daar. Nevens de ondernemersvereniging ontkomt de middenstaan net aan oerlijst, maar uiteindelijk wordt het er alleen nog maar beter op. Op dit moment is het vervelend voor de ondernemers die er nu zitten en vooral voor de ondernemers die nu even op voorteinde zitten die op dit moment even minder bereikbaar binnen. Maar op langere termijn, pak een beter 5 jaar, misschien 4 jaar, zal dat zeker vertuten worden. Takemir Simmer met het hele project kleerwijzen.